Noordewien. My Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. Onder de tafel hier in het café zit weer één gast en geeft het komende uren met praten, wijdwijdig zelfs. Over de muziek, de passie en het leven. En we draaien er tussendurch nog 5 nummers. In dit geval uitzocht door hemzelf. Het is een hij. Hij zit al heel lang in de muziek, vooral in reggae-sferen. En we kennen hem als Glamour Willie, met de Jazz Sound International. En daarmee gooi ik vooral een paar internationale titels hier op tafel. Wat is die echte naam eigenlijk? Mijn naam is Wilfriedus Johannes Maria Velberg. Ja. En hoe vaak was het nog met die naam omgesprutsen? Nou, eigenlijk haast nooit, omdat mijn moeder die noemde mij al vanaf mijn kinds af zijn Willy. Nou, het is altijd discussie over met mijn vader, want mijn vader zei, hij heet Wilfriedus, hij heet niet Willy. Maar dat is altijd stug volgehouden. En nou ja, zo is dat altijd, zo is het eigenlijk altijd gebleven. Dus, maar Wilfriedus, ja. Ja, Wilfriedus. Nooit een eigen onder Wilfred van Temeitje of zoiets? Ja, Wilfried, ja. Dat is ook een Wilfried, dat werd ik ook nog wel genoemd. Maar Willy is... Willy is bijgebleven en ja, ik ben zelf eigenlijk, ik noem mezelf eigenlijk alleen maar Willy, ja, omdat iedereen noemt me Willy, dus dan ja. Maar mijn officiële naam is Wilfriedus Johannes Maria. Heel fantastisch. Ja. Nou, mooi, dat is de best. Welkom. Dankjewel. Hoe is het? Ja, nou prima. Op een klein incidentje naast, zoals je me al binnen hebt zien komen. Ja, want dan kom je met een rolstoel binnen. Ja. Nou, het was een beetje om aan te stellen, want ik heb de krukken ook wel bij me. Maar het kwam er in principe op neer afgelopen het laatste event wat we georganiseerd hebben. En dat was op 27 april, op Koningsdag. Toen sprong ik, en dat doe ik mijn hele leven al, even van een podiumpje af van 50 centimeter hoog. Slechts 50 centimeter hoog. En nu heb ik een Achillespees gescheurd, dus nu zit ik in het heel harnas en mijn benen. En nou, moet maar 7 weken afwachten voordat ik weer verder kan. Dus ja, zo gaat dat, hè. Had je het vaker hoor? Nee, ik heb het nog nooit eerder gehad. Nee, Ik stond ook zelf helemaal verbaasd wat er gebeurde. En dat ik op die manier bij de spoedeisende hulp terecht zou komen, had ik helemaal niet verwacht die dag. Want ja, ik ben mede-organisator van het evenement. Dus je moet overal en nergens, overal tegelijk zijn. En ja, dat viel dus wel even weg. Dus dat was toch wel even een dingetje. Ja, ik kan me voorstellen. Nou goed, ja. Hij zit er nog hoor. Ja, hij zit er nog hoor. Ja, precies. Ja. Ja. We hebben gewoon het lim voor jou. We hebben gewoon een lim voor mij. Welke buurt bent u opgegroeid? Nou, ik ben in principe opgegroeid in Huddegriep. En daar heb ik eigenlijk best een hele mooie, rustige jeugd gehad. En ik heb ook altijd het gevoel gehad dat het voor kinderen gewoon echt heel goed is als ze in een dorp opgroeien. Want als je in een dorp opgroeit, dan zie je de dingen. Dan zie je de natuur en dan zie je de boeren om je heen, hoe die bezig zijn. En je gaat vissen, je gaat eieren zoeken, je gaat polstok springen in mijn tijd. Dat was dan ook een dingetje. En zo was je als kind was je bezig. En Hardergrijp heeft een omgeving eromheen dat je die dingen ook allemaal gewoon kunt doen. Dus dan is dat hartstikke mooi. En, Zijn jeugd hartstikke echt hoorn dus? Ja, zeker. Ja. Ik ben al met de grijze drek van het polstok springen thuisgekomen dat mijn moeder weer kwaad was. En zei buiten alles uit. En ja, zo ging dat allemaal. En ja... mijn ouders zijn later gescheiden. En toen ben ik naar Leeuwarden verhuisd. Omdat mijn moeder in Leeuwarden ging wonen. Ja, en dan zie je toch ook al die invloeden van buitenaf met muziek en cultuur. En veel meer is er aan de hand. En dan kom je natuurlijk ook weer met allerlei nieuwe dingen kom je in aanraking. Dus dat was ook wel weer een aparte gewaarwording als je altijd in een rustig dorp... opgegroeid bent. Ja. Wat waar het thuis draait om muziek? Is die de radio aan? Waarom er platen draait? In welke muzikale context bent u opgegroeid? Ja, dat is wel een goeie om dat te vragen. Dat is muziek wat ik zelf ook altijd nogal kan waarderen. Ik ben opgegroeid in de tijd van Nat King Cole, The Platters,
ik krijg even een blackout. Soulmuziek dus, wat? Disco? Ja, soulmuziek en 50 en 60 jaren muziek. Neil Diamond ook, dat is weer wat later. Maar Neil Diamond en dat soort dingen allemaal. Dus, Oké. Ja. En dat vond hij het leuk, Mem leuk. Dat vond hij leuk. Ja. Ook grappig. Die had nog wel een paar platen had hij gekocht. En toen ik die platen zag, toen dacht ik, wat is dat? Een apart iets, een plaat. En dat zet ik dan op. En... Ja, zo'n vanille ding. Ja. En dat Maar die is zelf een platenspeler? Nee. Mijn vader die had toen zo'n groot meubel, wat je vroeger altijd in de kamer zag staan. Daar zat dan en de radio in en daar deed je een klep open. En dan zat daaronder ook ingebouwd, zat dan de platenspeler. En dat vond ik altijd wel heel mooi spul. Gewoon de platen en dat via die plaat uit die boksen kwam, dat vond ik zoiets... Intrigerend. Intrigerend, ja, inderdaad. En ik had een neef en die was al veel ouder en die was discjockey in Utrecht. En die had dan allerlei apparatuur had die staan. Nou, dat vond ik zo intrigerend. En vanaf dat moment al op hele jonge leeftijd wou ik daar echt veel mee doen. Maar ik wist nog niet natuurlijk wat, want je was nog heel jong en je kon nog niks doen. Dus en later is dat wel gebleken, maar dat is later natuurlijk. Hè? Wat is toen zelf tussen een radiootje of een cassette recorder uiteindelijk? Ja, mijn vader heeft toen, want dat wou ik ontzettend graag, die heeft toen een Aristona cassettedek gekocht. Nou, dat vond ik natuurlijk geweldig, want dan kon je mooie stukjes van de radio kon je gaan opnemen. En de Bas F-tapejes denk ik, of wat hier is? Ja, wat had je? Maxwell en Bas F en... Dan had je nog chroomtapes en je had normale tapes. En dan moest je de chroom of de super chroombandjes hebben. Want daar zat dan het minste ruis op. Hè. En dat was ook iets moois. En als je dan de bandjes een tijdje weg had gelegd. En je wou ze weer eens gaan draaien. Dan moest je er eerst even een pen in steken om hem weer even aan te spannen. Want anders dan kon hij wel eens vastdraaien. Ja, in de soep plakken ze ver. Of draait in de soep in het apparaat. En dan... dan ben je verder van huis. Maar dat was echt heel erg leuk. Het fenomeen cassettedek. En op een gegeven moment had je zoveel cassettes. Er werden ook veel cassettes verkocht en dat soort dingen. Dus dat vond ik wel mooi. Een mooie tijd hoor. Ja, echt mooi. Ja. En als je ook kijkt naar de ontwikkeling van de muziek... het was in die tijd, ook de 50 en 60 jaren... is ook echt hele geweldige muziek gemaakt... Ik noem net al Nat King Cole, de Platters. Maar in welke periode wie die puberteit? Wie dat hier in 70 of 80? Dat was in de jaren 80. Ja. Ik ben in 1965 geboren. Dus, Dan is het op naar de 60. Ja. Ja, dat klopt. Ja, de puberteit was in de jaren 80. Dat ik echt... ik was al 14 jaar, toen ging ik al op stap. Toen kon dat allemaal nog. Toen kwam je overal nog gewoon binnen... zonder problemen en het was allemaal heel anders. En ja, dat was natuurlijk helemaal een gewaarwording. Dan zag je mensen platen draaien. En ik weet nog wel, in het vat had je dan Piet Hein. Dat was dan, die draaide dan beneden in het vat. De vat, discotheek het vat. En dan boven, dan werd dan andere muziek weer gedraaid door een andere DJ. En dat weet ik niet meer precies hoe die heette. En dat was natuurlijk een hele leuke tijd. En je had ook Barcarolle weet ik nog wel. Barcarolle, dat was weer een totaal andere scene. Daar zat je meer in de disco, de soul en de uitbundige uitgaansavonden. En het mooie was, dat ging dan door tot een uur of 4, 5. En dan gingen de lichten pas weer aan. Nou, dan ging je met een doorrookt, of je nou wel of niet rookte, je was helemaal doorrookt. Want ja, overal weer rook. Ja. Want toen werd er allemaal nog gerookt overal. En dat kon allemaal. En ja, het leukste was van die tijd, wat ik me nog kan herinneren, vooral in die 80e jaren, dus hoe expressief iedereen was. Dat was zo mooi. Als je keek naar je had de New Wave stroming. Mensen in zwarte kleren, make-up, zware make-up, aparte stijl van dansen. Helemaal niet zoals in de disco gedanst werd. Het had een bepaalde afwijking. En dan in de positieve zin van het woord. En dat was de bedoeling ook, dat je afweek. Want ja, je wou je onderscheiden als individu van de rest
van de maatschappij. Dus je wou je echt identificeren als new waver, of je wou je identificeren als punker, of je wou je identificeren als ska-man, of je wou je identificeren als disco-persoon, of je viel er helemaal buiten en je hield gewoon van de mainstream. Ja. Nou, dat was heel mooi, want daardoor werd het gewoon een heel kleurrijk geheel in het uitgaansleven. En het mooie was, het disco was altijd een groepje apart, maar al die andere muziekstromingen die dit op dat moment waren, die brachten mensen samen. Dat was zo mooi, want op mijn 16e jaar toen begon ik te draaien in Ode. En dan kon je dat heel goed zien. Dat mensen gewoon allerlei soorten, of je nou punk was, of je nou hardrocker was, of je was reggae-man, of wat dan maar ook. Iedereen die kwam daar samen. En dat zal ik mijn hele leven nooit weer vergeten. Wat voor warme, mooie tijden dat waren. En het mooie was, ik stond op een kleine verhoging, dus ik had altijd dat overzicht en zag die interactie ook tussen de mensen. En punkers die gewoon op Afrikaanse muziek staan te grooven, omdat ze dat ook wel cool vonden. En ja, gewoon prachtig, prachtig. Het was ook een tijd waarin ik, omdat ik nog maar 16 jaar was, collega's had, die waren 27, 28, 29 jaar. En als je dan klaar was met de avond, dan ging je samen zitten. En dan bleef je zomaar gewoon even 2 uurtjes naast zitten. En dan praat je over het leven en over alles. Dus ik heb ook in die periode heb ik echt ontzettend veel over het leven geleerd. En over dat je elkaar gewoon moet respecteren. En dat je niet in een vakje moet laten plaatsen. Dat je gewoon allemaal ben je één. Klaar. Punt uit. En dat vond ik het mooie van die tijd. En als ik nou kijk naar de muziekstromingen. Ik kwam juist in een periode dat de ska op dat moment best wel hot was. We hadden het Two-Tone label waar ontzettend veel succesvolle bands uit voortkwamen. Het begon eigenlijk zo allemaal een beetje met The Beat. Met Mirror in the Bathroom. En daarna kwam de specials, Bad Manners, Madness, noem ze allemaal maar op. Een hele scala aan artiesten. En ja, ook die mensen weer, dat echt prachtig. Het was eigenlijk een... kijk, je moet niet vergeten, het was in die tijd daarvoor, of rond die tijd, of in die tijd ook, was het zo dat punkers en de reggae mensen in voornamelijk Londen, Manchester, Birmingham. Die punkers die kwamen bij die reggae feestjes en die dachten, wow, dit is cool. En wacht eens even. Wij zijn een beetje tegen de maatschappij aan het kicken op onze wijze. En die reggae, dat is ook een beetje, toch een beetje eventjes bij de les blijven en vertellen waar het over gaat allemaal in de wereld. Dus dat was heel mooi, want daardoor kwam dus die mengeling van punkers en reggae mensen, waaruit dus de ska is ontstaan. Nou, het wat leuke was, zowel de punkers als de reggae mensen, die hadden altijd zoiets van, het maakt niet uit hoe, maar we moeten ons altijd toch even netjes presenteren. Dus wat hij kreeg in die ska, kreeg ook weer een hele fashion line met tapstoellopende broeken, bottoms met blokjes. Ja. En, Hele gewoon. Ja, toch? Ja, dat soort dingen allemaal. En, ja, dat is mooi, want daardoor is het label Trojan, wat een reggae label was met een speciale ska-reggae-achtige muziek, wat er veel op uitgekomen is, pakte dat een hele brede groep mensen die dat leuk vond. En ja, dat vond ik wel heel mooi. Dat. Ja, zeker. Praten we straks verder hoor. We gaan even naar een noemer. Nou ja, er komt dus het dorp Hurregrip. Ja. Ik heb natuurlijk een listie met al die prachtige reggae muziek van die verwachten. Dat komt daar, zoals ik word. Dus ik er maar even bij. Maar het dorp, Wim Sonneveld. Ja. Ik denk dat het dorp, dat vind ik persoonlijk, hè, alles blijft smaak. Maar dat vind ik het mooiste Nederlandstalige nummer wat ooit gemaakt is. En dat heeft natuurlijk ook met mijn eigen persoon te maken. Als ik kijk naar de teksten, of luister naar de teksten, dat slaat precies op mijn leven. En ja, als ik tegenwoordig kijk hoe de wereld veranderd is en hoe warm het vroeger was
En hoe kil en gefragmenteerd de maatschappij nu wel eens kan zijn, dan denk ik, dat waren de tijden. Dus vandaar Wim Sonneveld. Those were the days. Glamour Willy, you het te gast in deze 1 op 1 bij Noorderwien. Mij, inderdaad, Wim Sonneveld. Thuis heb ik nog een aanzichtkaart waarop een kerk, een kar met paard, een slagerij, J. van der Ven. Een kroeg, een juffrouw op de fiets. Het zegt u hoogstwaarschijnlijk niets, maar het is waar ik geboren ben. Dit dorp, ik weet nog hoe het was, de boerenkinderen in de klas, een kar die ratelt op de keien. Ja, bloed mooi. Het dorp, Wim Sonneveld, waar ken het net? Meestelijk uit via trouwens, toch een geweldige zanger. Uitzag toch Glamour Willy. Ik ken hem van het Jazz Sound International en hij is al, nou ik denk al meer dan 30 jaar, 40 jaar. Waar is zijn stadion op Willy? Best al dwaande met die reggae muziek? Sinds 1989. 89, Ja. hè? Maar Ja. toen hij de Jazz Sound oprichtte. Ja, klopt. Daarvoor wist denk ik ook al drok won bij de reggae of net? Nou ja, Wie puur reggae? Hoe best u instroomd in dat wereldje? Want toen wist je in oude oren draaien. dat is een goede vraag. Dat is zelf ook wel even een mooi moment om er even aan Ja, terug te denken. dit hier op hier komt er al je wat er herinneringen op hellen. Klopt. Ja, kijk, Maar wie dankzij de oude, dat wat in die muziekwereld te lonen kan best. Ja, nou ja, kijk, allereerst moet ik even zeggen, ik heb alles te danken met het hele DJ gebeuren aan Appie. Want wat is er nou gebeurd? Ik kwam altijd als klant in Ode. En daar vermaakte ik me uitstekend. En ik dacht, bepaalde platen hoorde ik. En ik dacht, oh, dat is te gek. Dus ik vroeg, een keer die plaat eens draaien. Of een keer die plaat eens draaien. En dan vroeg ik hem weer eens, een keer die plaat draaien. Allemaal verschillende muziek. Of het nou punk was, of ik vroeg een ska-plaat aan, of een reggae-plaat. waren allemaal verschillende dingen die ik aanvroeg. Even tussendoor, hoe ontdekte je die muziek eigenlijk? Kies je daar radiostations voor? Of kost je platenzaken daar? Of is het een vreunenclub die met dat soort dingen omkwam? Nee, toen ik weet nog heel precies het moment, toen ik 12 jaar was, hoorde ik voor het eerst Bob Marley op de radio. Gewoon op radio? Hilversum 3, toen nog? Ja. En dat vond ik toch wel zo, daar was ik zwaar van onder de indruk, omdat het totaal andere muziek was als wat je voor de rest op de radio hoorde. Nou, toen ben ik me daarin gaan verdiepen. En hoe verdiept is dit? Want je had weer geen internet nog, hè? Ja, dat was het mooie. Want vroeger had je de put. Bij de put? Bij de put, ja. Wurmerdiek? Ja, klopt. En het was niet altijd natuurlijk even leuk voor de platen, voor de eigenaar van de zaak. Maar daar ging ik dan heen en dan kon je 2 van die telefoontjes tegen je oren aan doen. Ja, van je lepels. Omgekeerde lepels. Omgekeerde lepels, ja. Die kon je dan tegen je oren aan doen. En dan kon je gewoon in een ruimte, in een privéruimte, dan kon je gewoon die muziek gaan beluisteren. Ja, en zo ging er voor mij dus een hele wereld op. Ik dacht, wow, die reggae, dat is even te gek. Dat is veelzijdig, want... Maar die platenzaak dus. Wobbe Versailles runde dat destijds. Ja, klopt. En, dat weer die toegang tot de grote wereld? Ja, toch wel, ja. Want toen had je geen internet, hè Willem? Toen we zijn old school. Ja, toen was het of de radio, of je ging naar een platenzaak en ging je een plaat beluisteren om te kijken of je hem ging kopen. Ja. En dat moeten mensen toch niet onderschatten. Dat het toch een hele beleving was om vroeger een muziek te kopen. Nou, het kost ook wel centen. Toch? Ja. Ja. Je betaalde gewoon, ik geloof, 22, of snel al 20 gulden, 22 gulden voor een LP. Hier is een baantje of zo? Ja, bij de Ode natuurlijk. Hè? Ja, maar daarvoor? Daarvoor heb ik ook nog inderdaad schoongemaakt bij Van der Valk en afwassen. En dat deed ik... in Hurregrip, hè? Van der Valk. Ja. En dat ging je sparen voor... Dan ging je sparen voor LP's. En, dus ik begon al heel vroeg... Ja, want toen hier van Heid zou je een cassettedekje kregen. Ja. Kun je de eerste platenspeler nog herinneren? Ja, dat klopt. Dat was een Technics met verstelbare snelheden, maar niet een professionele. Nee, maar wel luxe dus. Ja, dat was voor mij toen was dat natuurlijk luxe. En die daar kostte heel wat kermers verschil uit je man dus. Ja, zeker weten. Zeker weten. Nou, het was niet kamerschoonmaken, ik stond af te wassen. Dus daar stond ik echt. In de vakanties 10 uur per dag en dan 6 weken lang. En dan had je weer mooi wat geld verdiend hoor. En dan kon je weer muziek gaan kopen. Op wat voor squalers hier toen? De Land- en Tuinbosschool, die zat toen op de Huizenmelaan.
De land- en tuinbouwschool. En ja, dat Wat is is die in Holland dan? nou, mijn ouders die vonden me... ze wisten niet wat ze met me aan moesten eigenlijk. Dus, En doe iets met in de vingers. ja. Dus toen dachten ze van, nou ja, hebben ze een onderzoek laten doen van wat is nou eigenlijk voor hem geschikt. Want ze wisten echt oprecht niet wat ze nou met me aan moesten. En toen kwam daar dus de land- en tuinbouwschool uit. Ja. Ja, meer omdat ik wel graag iets creëer en dergelijke. Wat doe je in Heitemem? Mijn vader die was onderhoudsmonteur van de eerste flight simulator van de F-104G Starfighter. Dus de straaljagers op de vliegbasis. Dat was ook de eerste flight simulator die er in Nederland was. En Mem, je huisvrouw? Ja, die was gewoon huisvrouw, ja. Net zoals het vroeger vaak was. Ja. En wat kwam zij, ben zij ook opgegroeid in Hurgriep in de woorden of juist net? Ik ben daar in principe opgegroeid. Ja, maar die Noorderzek. Nee, mijn vader die komt uit Nederlands-Indië. Om het even duidelijk te zeggen. Maar Dirk, ik ben of hier in Nederland opgegroeid? Die is daar, ik ben hier geboren, Ja. ik ben in Deventer geboren. Maar mijn vader die is in Nederlands-Indië, in Yogyakarta, is hij geboren. Ja. En om het nog ingewikkelder te maken, ik ben geadopteerd door deze vader. Want ik heb van oorsprong een Surinaamse vader en een Drentse plattelandsmoeder. Oké. Maar ik ben geboren in een tijd dat het heel controversieel was op het platteland om een kind te krijgen van een neger, laat ik maar zeggen. Ja. Om maar even lekker plat te zeggen. Ja, oké. Dus toen ben ik afgestaan en ben ik bij de zusters in Deventer terechtgekomen. Maar om die reden dus, dat ze dachten van, het kind het. Ja, Wauw. klopt. Ja. Nou, ik was me dat natuurlijk nog verder niets van bewust. En toen ik 3 maanden was, ben ik toen geadopteerd. Dat is eigenlijk nog maar heel recent. Hè? Dat dus... Ja, dat klopt. Ja. Dat is in bijna al jaar moest. Ja. Heftig verhaal. Ja, heftig. Weet je, het is... Nou, ik het omdraaien. Hast het als heftig ervaren? Of meer van, nou ja, dit is gewoon mijn jeugd. Dit zijn omstandigheden. En Ja. ik had voor de rest wel een gelukkig leven. Nou, toch gewoon. Ja, ik ben juist dankbaar dat ik deze ouders heb gekregen. Omdat mijn vader die was best wel behoorlijk streng. Ja, militair, nog van de oude tijd. Niet van nu, maar... Helemaal oldschool dus. Oh, zwaar oldschool. Sergeant-major. Nou, dat zegt het alweer. Dus dat was de autoriteit in dienst. Nou, dat kon ik ook wel een beetje gebruiken. Want ja, ik was toch een beetje een lanterfanter was ik hoor. Dus, Wie is het enigste thuis? Nee, ik heb ook nog een broertje. Die is weer pal het tegenovergestelde van mij. Die is met computers bezig. Maar kwam die ook uit hetzelfde basis wij, om het zo te zeggen, met een Surinaamse heid? En, Nee, hij is... die had weer een overhaal. Ja, klopt. Hij is half Italiaans. En hij is ook geadopteerd. Want mijn moeder die kon geen kinderen krijgen. Dus dat is eigenlijk de achterliggende grond waarom wij geadopteerd zijn. En mijn moeder die was... Maar dat is die stiefman dus? Ja. Ja, lekker complex inderdaad. Ja, dat is een super complex Had verhaal. je ooit contact met die biologische ouders? Nee, daar heb ik ook eigenlijk nooit behoefte aan gehad. Dat net? Nee, dat niet. Nee, omdat ik, ik heb zelf ook kinderen en ondanks alles, ze zouden mij, ik weet niet wat aan kunnen doen, dan zou ik mijn kinderen nog niet afstaan. Nee. Nee, ook al zetten ze op de brandstapel en zeggen we steken het aan, als je nou niet je kinderen afstaat, nou steek maar aan. Ja. Maakt maar niks uit. Nee. En misschien is dat toch in verhaal ik wel sterker worden daardoor natuurlijk. Dat denk ik ook. Dat doe ik het helemaal zelf. Maar ja, bij OST is natuurlijk sowieso een drama. Nee, dat zeg je heel goed. Dat zeg je heel goed, Willem. Waardoor ik ook echt, meer als de gemiddelde Nederlander, toch wel met rechten en dergelijke bezig is van wat zijn eigenlijk je rechten en worden rechten wel gerespecteerd. Dat heb ik toch iets sterker. Misschien heeft het daar wel mee inderdaad ook zeker mee te maken hoor. Maar die ben wel heel wat verloren dus. Hè? Ja. Perfectie bestaat net. Ik zeg ik net dat het nou al heel goed is. Ja. Maar als dat vergelijkt is met 40, 50 jaar waarom? Ja, ik bedoel, ik wil het niet te veel in de politiek... Nee, dit gaat om muziek, maar ik hoor in zijn achtergrond en zijn leven natuurlijk. Dus ik zeg dat meer in de zin omdat ik anders te lang over dit onderwerp ga praten. Dat wil ik gewoon voorkomen. Ja. Maar vroeger, toen was het gewoon zo, om het even kort te zeggen, de wereld zat zo in elkaar. Links was links. Wat was links in de politiek? Links was tegen oorlog, tegen het kappen van de bomen in de wouden, tegen de vervuiling van de zee en al dat soort dingen meer. Rechts was
woekoekoek. Of dat was dan extreem rechts. Inperken van de vrijheden van de mensen. Dat was dan weer rechts. Onder het motto veiligheid. Nu zit daar geen onderscheid meer in. Links is eigenlijk nu een beetje marxistisch geworden. Door te zeggen, ja, alles moet politiek correct zijn. Daardoor krijg je dus een Black Lives Matters. Je hebt de Extinction Rebellion. Je hebt de LGBTQ enzovoorts. De wereld is gewoon totaal gefragmenteerd. Dat is het grootste verschil wat ik zie ten opzichte van vroeger. Vroeger werd er alles aan gedaan, ook op cultureel vlak, om mensen bij elkaar te brengen. En nu zie je toch dat dingen of zaken die gerelateerd zijn aan al die organisaties die ik net opnoem, die krijgen sneller een platform dan mensen die bijvoorbeeld echt wat te melden hebben. En ja, ik denk dat er gewoon vroeger veel meer gezegd kon worden. Op een gegeven moment, om even een Surinaams voorbeeld te noemen, ging het op een gegeven moment zelf dat iedereen alles kon zeggen. Dat er een vechtpartij uitbrook bij Brandpunt. Dat was zo'n actualiteitenprogramma in de jaren 70, tweede helft, jaren 70. Sterker, bij als je nog herinnert, Karel van der Graaf. Is er nog een shitpartij was zelfs. Nou, dat is dus datzelfde incident. Oh, datzelfde incident, ja. Dan sloegen ze elkaar eerst over de tafel heen. heen. Ja, oké, daarna kwamen de guns. Ja. Nou, kijk, ik praat hier gewoon over een extreem voorbeeld. Ja. Maar kijk, als je nu op Facebook zet dat je het niet eens bent met bepaalde coronaregels en dergelijke, ja, dan word je gewoon geshadowband en al die zaken. Maar dat vind ik gewoon erg jammer. Ik vind alles moet gezegd worden. Ik heb zelf een kleurtje. Maar als iemand een hekel heeft aan bepaalde culturen, vind ik dat zelfs gezegd moet worden. Want zodra je aan de vrijheid van meningsuiting gaat sleutelen, dan kom je in gevaarlijke situaties terecht. En vooral mensen die moeilijk voor zichzelf denken, die zich altijd hebben laten leiden door de media, door de overheid, die raken dan toch een beetje op het verkeerde pad terecht. En ik vind de waarheid moet altijd naar boven komen. Daar ontbreekt het aan. En alles moet gewoon gezegd kunnen worden. Of je het nou leuk vindt of niet. En het mag ook, iedereen kan ook zeggen, die Willy, dat vind ik zo'n Gretel Oetlul, dat ken ik, heb ik geen moeite mee. Nou, uiteindelijk komt het de worm, dus dat mag ik herkennen. Die warpikken die jou nergens om. Nee. Nu is het alleen maar over het verbinden van de muziek. Ik denk dat de man die we nou draaien hier, de muziek ervan in ieder geval, Bob Marley. Ja. Dat Mattie zeker ik mij het verhaal voor Suver correct. Ja. Ik denk dat oorlog was Bob Marley draait, dat er iets om meestal komt van, ja, lekker. Ja, dat klopt. Dat gevoel had ik nog steeds, dat het nog bij Ajax in de arena is in de pauze van de wedstrijden. Ja. Tot bij wijze van spreken op een metalfestival, als Marley draait, is het goed, heb ik het idee. Dat klopt. Is dat waarom is de Bob Marley zo goed voest? Nou ja, kijk, Bob Marley, ik denk dat mensen als Bob Marley, maar haal ik meteen ook andere muziekstromingen en elementen erbij. Een Bob Marley, een John F. Kennedy, John Lennon, Martin Luther King. Dat zijn allemaal mensen die hier op deze aarde zijn gekomen met een bepaald doel. Dat was al bekend voordat ze geboren werden. En als deze mensen, Pieter Tosh, ook niet te vergeten, als al deze mensen door hadden kunnen gaan met hetgeen waarmee ze bezig waren, dan hadden ze een zodanige invloed op de wereld kunnen uitoefenen dat we nu niet in deze situatie waren gekomen waar we nu met z'n allen in zitten. Omdat dat eenheid brengt. Kijk naar het Woodstock Festival. Dat vind ik denk ik een van de meest sprekende voorbeelden van alle tijd. Kijk wat daar was aan mensen. Mensen, of je nou uit India kwam, of je nou een Hells Angel was, of je was een rocker, of je was een soulfreak, of je was een... alles kon. Alles kon. En ik heb wel eens het gevoel dat de gevestigde orde nu een beetje denkt van, nou, dat moeten we niet meer te veel hebben. Want ja, sorry, het spijt me, ik moet het toch zeggen. Alles wat erop gebeurd is met de corona heeft zo'n gigantische schade, de maatregelen hebben zo'n gigantische schade toegebracht aan de cultuur, dat het nu nog in deze tijd na de corona nog steeds moeilijker wordt om mensen weer bij elkaar te brengen. Want
Alle social media kanalen die lagen gewoon plat, omdat er weinig gebeurde. En nu moet je dat toch weer oppakken. Daar hebben we toch wel moeite mee. Maar Bob Marley brengt mensen samen. Until the philosophy which old one race superior and another inferior is finally and permanently Bob Marley en The Wailers. War, No More Trouble. De kar van mijn gast, Joet. Glamma Willie, zijn echte naam. Dat is een hele rij van prachtige namen achter elkaar. Die ik even net meer reproduceer. Maar dat hoed ik net. Ik hoor gewoon Glamma Willie hoor. En hij komt uit de reggae muziek. En draait mij de Jazz Sound International al heel lang mee op het hoogste niveau. Ja, Bob Marley maar even. Ja, de man is een grootheid natuurlijk. Dat kan ik me voorstellen. Waarom dit nummer trouwens? Ja, kijk, het is een nummer van het album Babylon by Bus. Het is een album uit 1979. Toen was deze tekst relevant. En nu in 2022 blijkt diezelfde tekst nog steeds relevant te zijn. Als je kijkt naar die periode. Amerika had toen toch al in de 70 jaar al tientallen landen zijn ze binnengevallen. Zonder daar ook maar enige juridische grond voor te hebben. Het had niks met verdediging van het land te maken. En als je nu kijkt naar de situatie in Oekraïne. 2014 is een democratisch gekozen president is afgezet. Nou, aantoonbaar is de CIA en alles is daarbij betrokken. En dan wordt er zo raar gedaan tegen Rusland. Ja, terwijl Rusland natuurlijk bang is, zoals Oekraïne zich natuurlijk ook nog bij de Europese Unie gaat vormen, dat ze gewoon ingesloten zijn door de NATO. En ja, in principe wordt iedereen, wat er nu aan de hand is met Oekraïne en Rusland en Amerika en iedereen die zich ermee bemoeit, heb je weer een situatie dat de bevolking uiteindelijk weer er de dupe van wordt. De gasprijzen gaan omhoog, producten die worden hartstikke duur en dergelijke. Nou ja, mensen worden er vermoorden, letterlijk. Ja, en Bob Marley die hier ook zingt, we don't need no more trouble. Nee. What we need is love to guide and protect us. En dat moeten mensen niet vergeten, want we kunnen met z'n allen wel in de lucht gaan springen als de media zegt we moeten ons nu druk maken om Oekraïne. Maar voordat de media hier aandacht aan bestaat met Oekraïne, gaf niemand wat om Oekraïne. Niet een mens gaf wat om Oekraïne. En nu moeten ze bij wijze van spreken moeten we de mensen al in huis gaan nemen als die situatie zich voordoet. Dan wil ik mensen er toch nog even aan herinneren dat er nog steeds elke dag 50.000 kinderen doodgaan in het continent Afrika vanwege een ondervoeding en al die dingen meer. Iets wat al, tientallen jaren, misschien wel honderden jaren, zo in stand gehouden wordt. Het land wordt geplunderd en aan zijn lot overgelaten. En Bob Marley, die zingt hier een tekst uit. Het is een speech van de koning van Ethiopië die een bezoek heeft gebracht aan Jamaica in 1967. En dit is exact de speech die hij gehouden heeft. Van zolang mensen niet gerespecteerd worden en gelijkwaardig behandeld worden en de huidskleur ertoe doet. En dat de huidskleur niet zo onbelangrijk gemaakt wordt als bij wijze van spreken de kleur van je ogen, weet je wel. Zolang dat in stand is, zolang er een verschil wordt gemaakt in mensen en bevolkingsgroepen, dan zal er altijd onstabiliteit zijn en oorlog. Is het een soort aanklacht zien überhaupt de hypocrisie van de hele mensheid? Ja. Eigenlijk dat een beetje in woorden was? Ja, dat gaat er even net om dat het Russisch is of Amerikaans of Ethiopisch. Maar ja, precies wat je zegt.
We misschien al zo'n miljard. Waar zitten we op dit stuit? Ja, ik geloof het wel. Ja, ik geloof het We wel. doen nog steeds iets niet goed dus. Nee, klopt. Kijk, je hebt natuurlijk ook de situatie dat iedereen die... je hoort heel vaak hoor je ook van... Ja, er zijn te veel mensen op de aarde en dergelijke. Nou, dat probleem is er helemaal niet. Het is zo dat wij mensen te veel geconcentreerd op plekken van de aarde hebben geplaatst. Het is verkeerd verdeeld. Ja, er is zoveel ruimte als je kijkt op de aarde. Je zou dat allemaal gaan inkleuren waar mensen wonen. En je zou de rest op een andere kleur inkleuren waar mensen niet wonen. Dan zie je maar dat we met z'n allen op een fractie van de hele aarde wonen. Maar ja, dat heeft natuurlijk ook zijn redenen. Want We hadden nog steeds net goed georganiseerd dus. nee. Ik denk dat er heel veel moet gaan gebeuren voordat we weer een beetje teruggaan naar het oude van vroeger. En ik denk ook dat dat terug gaat komen. Want zoals het nu kan het gewoon niet doorgaan. Want we zitten nu in een 4e industriële revolutie. En elke revolutie die heeft tot op heden heeft die bijgedragen aan het welzijn van de mensen. Als je kijkt naar na de oorlog, er moest van alles opgebouwd worden. Er moesten alle bedrijven die hadden het druk. De 50 en 60 jaren, de auto's konden niet groot genoeg zijn. En de sky was the limit. 70 jaren. Kijk, weet ik nog, toen ik puber was. 18 jaar. Toen reden de jongens op het platteland, die reden al in dikke Opel Mantas rond Nieuwen. Want die hadden leuk verdiend bij hun vader. Ja, eerst de Sundap en de Yamaha, de brommer. Precies, de Krijtler. De Krijtler, ja. En daarna kwam de auto. Ja, is dat, maar het was toch misschien net eerlijk verdeeld. Hè? Want wij leven natuurlijk in een ontzettend riek deel van de wereld. Ja. Gelukkig gaat het met de rest van de wereld ook steeds beter, maar dat met statistieken. Ja. Maar nog niet goed genoeg dus. Ja, nee, kijk, ik bedoel, ik bekijk het zo. We leven in een welvaart. Alleen, we moeten wel oppassen, want nu is het momenteel zo dat ik ben ervan overtuigd dat de gelden die bijvoorbeeld belastinggelden en dergelijke, als je goed nadenkt, overal wordt belasting. Als jij een microfoon hebt, al die onderdeeltjes eroverin is belasting betaald. Alles. En dan wordt die nog eens een keertje verkocht aan een importeur. Er wordt weer belasting betaald. Die verkoopt aan een winkel, wordt weer belasting betaald. Die verkoopt het aan een klant. Nou, als je op die ene microfoon ziet wat er door de belasting op verdiend wordt. En als ik kijk naar hoe het geld teruggevloeid wordt naar de maatschappij. Nou, dat vind ik echt problematisch. Het ligt er te dik op. En men doet het helaas ook open en bloot. Wordt het gewoon weggesluist, wil ik bijna zeggen, naar multinationals die het niet altijd even goed voor hebben met de bevolking, maar wel onder het mom van innovatie. We moeten nog, hoorde ik nou in één keer op BNR Radio 2 jaar geleden, wij moeten nog 2 miljard moeten we hebben aan tegemoetkoming om nog meer onderzoek te doen naar die kleinste deeltjes. En dan denk ik, ja, moet je eens luisteren. Er zijn mensen die een welvaart, 1 op de 5 mensen in Nederland leeft in armoede. En bescherming van de kleine ondernemer is er niet. We praten altijd maar over een vrije markt. Maar die vrije markt houdt in dat alle internetbedrijven momenteel het steeds moeilijker gaan maken voor de winkels. Een digitaal paspoort om mensen te kijken of ze wel gezond zijn. Je moet nu bewijzen of je gezond bent. Terwijl normaal gesproken, als je gezond bent, ben je gewoon gezond. En nu moet dat in één keer bewezen worden door allerlei QR-codes en al dat soort dingen meer. Ik denk niet dat we die kant uit moeten, want zodra je in een totale controlestaat terechtkomt, dan praat je al snel weer over een communistische, marxistische staat die je weer creëert. En dat is niet de bedoeling. Nee, ik wil mijn mening net opdringen, maar daar zit ik net op te wijzen. Ik hoef net waarom naar het communisme. Had ik nog nooit horen in Nederland, maar wat er achter de ijzeren gordijn gebeurt, nee. En wat er nou weg gebeurt trouwens, met ene meneer Poetin. Ja, maar dat is ook iets wat... Dat vind ik vreselijk voor de Russen, wil ik het zo stellen. Ja. Maar die zitten in net makkelijk omstandigheden. Als je er gewoon een simpele boerenlul in Rusland binnen. Nee, en ook de Oekraïners niet, laten we wel zijn. En Hou maar op. Ja. Beginnen muziek. Fela Kuti. Aha. Waarom? Tja. Dat is denk ik in de muziek de grootste vrijheidsstrijder
die er voor Afrika geweest is. Niet alleen een muzikant, maar ook een politieke activist. Ja, inderdaad. En waarom dit nummer? Het geeft gewoon het is gewoon diepe Afrikaanse roots. Met jazz-invloeden. Want deze man heeft ook opgetreden op Noordzee Jazz Festival destijds. En dit soort evenementen die toch weer meer richting de andere muziek, de jazz gaat en dergelijke. Maar ook de jazz-invloeden. Alles wat in dit nummer, wat je zo direct gaat spelen, terugkomt. Is ook weer warmte, maar ook weer woede en jazzy en verzin het maar. Iedereen kan hier zijn eigen emoties bij verzinnen als hij ernaar luistert. Ja. Fela Kuti, Sorrow, Tears and Blood. De kar van Glamour Willie Hewitt. Nogmaals, mijn gast hier aan de tafel in het Omroep Friesland Café. We hadden even horen hoe de jeugd, passie, muziek, DJ en ode. En dan in jaren 80, volgens mij uit de Holle. Vertel het zelf maar even. Begin met Jazz Sound International. Dat ik met oren. In 89 zijn we begonnen met Jazz Sound International. Wie is we? Dat was ik en Erwin Feitsma. Erwin Feitsma, dat is een DJ namens Article Wise. En wij zijn met z'n tweeën zijn we ermee begonnen. Ja. En, toen zit je al heel diep in die reggae muziek? Ja, toen had ik al platencollectie, redelijke platencollectie opgebouwd inderdaad. En in 1990 ben ik naar Jamaica afgereisd. En speciaal om muziek in te kopen. En als je daar kijkt, wow, dan kom je in een winkel binnen en dan is de hele wand zit gewoon vol met singeltjes. En niet met hoesjes. Ja, wel met hoesjes, maar niet met afbeeldingen erop. Gewoon van die witte, naturel hoesjes. Dus wat je dan denkt, zat je daar dus echt letterlijk een hele dag. En dan werd er van elk singeltje, werd er ongeveer 8 seconden, 9 seconden, werd dat singeltje opgezet. En dan zat je daar met 3 Jamaicaanse concurrent-DJ's, zat je om die draaitafel heen. En moet je maar zo snel mogelijk ja zeggen, want het was misschien nog maar 1 singeltje, er was misschien nog 2 waren ervan. Dus dan moest je echt heel scherp luisteren, want binnen 8 seconden moest je gaan beslissen. Nou, toen heb ik iets van ook 400 singeltjes gekocht, want het mooie was van die tijd in 1990. Dan kocht je gewoon een singeltje voor €2 in Jamaica. Hè? €2 betaalde je gewoon voor een singeltje. Dus toen heb ik me gewoon lam gekocht aan singeltjes. En, Maar wat een avontuur eigenlijk. Dat is gewoon echt letterlijk het vliegtuig instapt en oorreizigen naar Jamaica. Ja, het was nog een jonkje was ik eigenlijk. Want hier is het enige idee Westerlonen komen, Soest.
Qua loon? Ja, je had natuurlijk een brochure en wat informatie. Nou, weet je wat het is, Want Willem? Jamaica is wel echt een oren wereld te zien. Ja, en ook niet altijd even veilig als je op de verkeerde plekken terechtkomt. Maar weet je wat het is, Willem? Toen was ik nog onbevangen. Toen was ik nog jong en als je jong bent weet je het zelf, dan kun je niet kapot. Tenminste, dat denk je. Dus wat gebeurt er 's nachts om 1 uur? Ik denk van ik ga nog even nergens heen. Ja hoor, en in mijn eentje. En midden op straat, in één keer met een mes tegenover mij. Ja, British Knights heette dat merk, had ik schoenen aan. En die wou van mijn schoenen beroven. Ik dacht, ik doe mijn schoenen niet uit. En ik heb toch gerend? Oh, zie je? Ja. Nou, dat zit je nog, maar oké. Ja. Nee, het heb ik gerend voor mijn leven. Maar toen ik daar voor het eerst kwam, dat was heftig. Dan heb je bijvoorbeeld, moet je je voorstellen, dat je op het Zeiland, hier, dat er in één keer 40 kilowatt muziek neergezet wordt, speakers bovenop elkaar gestapeld en dat ze gewoon losgaan en dat iedereen daar op de daken staat en alles. En dat gaat daar gewoon helemaal los. Dat was voor mij... er werden microfoons gebruikt, want het waren DJ-MC's die dan optreden op hun eigen soundsystem. Iedereen had zijn eigen soundsystem. Elke DJ had zijn eigen soundsystem en er zaten delays over de microfoon heen. Er werden van die kermisachtige sound effects gehoord van tjoeng, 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 tjoeng en al dat soort dingen meer. Ja, en als een plaat te gek was, dan zei ze select a pull up en dan werd die plaat weer opnieuw gedraaid en iedereen schreeuwen heel uitbundig. Oh, dat was voor mij, ik dacht, ik ben hier op de hemel. Ja. Ik wist echt niet, Willem, wat mij overkwam. Ik wist echt, ik stond er gewoon helemaal, ja, alsof je water zag branden. Dat was gewoon... Nou, sindsdien werd het eigenlijk bijna een obsessie van mij. Gewoon. Dat moest ik echt... Elk detail moest ik weten. Ik ging naast die DJ's staan. Ik ging kijken hoe ze reggae mixen. Want ja, ook reggae kan gemixt worden. Nou, dat fenomeen heb ik toen gezien. En ja, wat ik overigens heel knap vind, dat is met verschillende ritmes. Precies. Ja, heb je dat maar eens in je flow... Ja, dat klopt. En dan je kon zelfs mixen van reggae naar dancehall. En dancehall is meer op tempo. Om het even voor de luisteraars duidelijk te maken. Sean Paul is bijvoorbeeld dancehall. Bob Marley is reggae. Maar ook daar kun je van overmixen. Nou, ik heb dat gezien. En ja, toen wou ik helemaal los. Had dat meenam naar Nederland, naar Friesland? Ja. Toen woonde ik dus nog in Leeuwarden. En... dat moest iedereen weten. En, of ik het nou de soundsystem sessies hardop in een auto had, moest iedereen horen. Onvolwassen hoor, maar ik was toen nog onvolwassen. Maar of dat ik feesten wou organiseren. Iedereen zou en moest deze muziek horen, want dit hoorde niemand. Nou, toen zijn we dus... dat heette toen nog de Brouwershoek. Ja. Nou, dat ken je ook ongetwijfeld. Letter de Gloppen. Ja, later de Gloppen inderdaad. En daar zijn we toen begonnen. Nou ja, in het begin was het een drama. De eerste parties die we organiseerden, de eerste 3 parties, 4 parties. Nou, als er 10 mensen kwamen, dan was het veel. Maar toch waren het die 10 mensen bij elkaar die zo'n ontzettende passie ervoor hadden. En die zo ontzettend nieuwsgierig waren van wat gaat er nou weer gedraaid worden? Wat heeft hij nu allemaal meegenomen? En ja, dat was te gek. Maar op een gegeven moment is dat zo uitgegroeid dat we richting de 100, 150 man elke keer in de locatie hadden. Waardoor we dus zelfs DJ's en DJ-teams uit Engeland uit konden nodigen. En uit Duitsland. En dat hebben we toch uiteindelijk ik denk toch zeker 17 jaar hebben we dat volgehouden. Zoontje niet. Ja, heel lang. Ja. Heel lang. We hebben de overgang meegemaakt van alle eigenaren... die daar opgezeten hebben. Wat zeker. Ja, en met name Ronnie, die wil ik nog eventjes extra bedanken. Want dat is, dat was toch een man met een speciaal hart. Ronnie Pietersma. Ja, Ronnie Pietersma, de Rockabilly Man. En dat is wel heel grappig. Het is puur toeval, maar verleden week weer hij een uur lang te gast. Ach, dat meen je niet? Ja, ik kwam... Ronnie al heel tijd naar pensioen. En dus de vraag, hoe is het nou met die? Ja. En hij had hier op dezezelfde tafel flink week een uur. Nou, dat is toevallig. Nou, dat is echt puur toeval. Dat is leuk om te horen trouwens. Ja, Ronnie ging een van de eigenaars. En joeg hem dus dat podium. Je mag uiteindelijk nog, volgens mij weer 2001 of 2 de Friese Popperies, man. Ja, dat klopt. Ja, dat was wanneer was dat? 2001. Ja, dat was zoiets. Ja, dat was toen...
Dat was toen dat ging toen tussen Twares, Luie Hond en ons. En toen hebben wij dat inderdaad gekregen. Ja, en dat was niet zozeer om de kwaliteit van ons als DJ's zijn team zijnde. Maar nu we over 2001 praten we niet inmiddels meer over alleen ik en Erwin Feitsma. Maar toen zat er ook Gerrit Hazekamp, Hazi uit Groningen, die zat erbij. En dat is iemand die in de jaren 90, en dan praat ik over 1995, om even van 1990 naar 95 te gaan. Nou, die heeft ons toen Europees op de kaart gezet. Dat was niet normaal, want ik kwam hem tegen door een optreden in Groningen. En hij was toevallig in Groningen, want hij werkte toen in Duitsland. Hij woonde in Groningen, maar werkte toen in Duitsland. Bij de PTT. Bij de telecom. PTT toen nog. Ja, en toen zijn we in Duitsland uitgenodigd. En daar kwamen weer andere mensen die zagen ons draaien. Die vonden het helemaal te gek. Want zoveel mensen waren er nog niet in Jamaica geweest. Die wisten van hoe de vork in de steel zat. Dus dat was echt een unicum voor dat in diezelfde originele stijl. Want het Jamaicaans beheerste ik toen al helemaal perfect. Na 4 jaar nadat ik in Jamaica was geweest. Omdat ik me er echt helemaal in verdiepte. Heel veel cassettes. Kun je het nog steeds praten? Ja, ik kan ook gewoon Jamaicaans praten, ja. Waar ligt het taal op? De Jamaicaanse taal is patois, heet dat. En dat is Creools Engels. Creools Engels. Zo kun je het wel een beetje. De woorden gewoon, zinnen worden ingekort. How are you doing is, how are you doing, zeggen ze, what happened? Zo, van, wat is er gebeurd? What happened? Ja. Dus zo gaat dat. En dat is... maar hoop logisch Engelse invloed. Ja. Engels is toch wel de... De Britten binnen lang de baas geweest, om het zo maar zo te drukken. Ja, klopt. Ja. We praten straks weer. We gaan even de Jazz Sound Special Dubplate draaien. Ja. Van Mr. Williams featuring YT. Ja. Wat had je met die in? Dit zijn opnames die we gemaakt hebben samen met Mr. Williams en YT. En dat YT, dat is wel leuk. In Jamaica is het echt... artiesten die hebben heel veel zelfspot. Dat vinden ze hartstikke leuk. Dus als je een blank iemand bent in Engeland en je zit in de reggae scene... dat is toch altijd hetzelfde als... ik noem maar wat... Bob Marley naast Motorhead staat of zo. Ja, naast Lemmy. Ja. Zo moet je het een beetje kijken. Dus dat zijn dan unieke situaties. En die jongen is blank. Nou, blank is white. En als je dan in Engeland wordt, dan maak je er gewoon whitey van. Ja, terwijl het de letters I-T zijn. Nou, daar hebben we speciale opnames mee gemaakt. En ja, met veel artiesten trouwens hoor. Eigen studio hier in Friesland? Nee, in Engeland. Oké. Nee, dat is in dit geval... hebben we niet samen dat in de studio opgenomen. Is het puur met instructies en overleg is deze plaat tot stand gekomen. Ja. En dit is een plaat die gebruikt werd. Was een hele belangrijke tool, wellicht de tool, in de muzikale gevechten. Jamaicanen zijn heel competitief ingesteld. Dus als je battles, hè? Ja, klopt. Je ziet wel eens in de house scene ook wel, zie je wel eens staan... die DJ versus die DJ. Ja, back-to-back, hè? Ja. En dat is toch weer een andere interpretatie als in de reggae, in de soundsystem, in de DJ scene. Want in de DJ scene, bij ons is versus is ook echt versus. Dan laat je speciale opnames maken om de tegenpartij met intro's en al die dingen meer zo zwaar mogelijk te beledigen. Murfbeuken die halen. Ja. Nou, in de hiphop was het die battles, hè? Ja, zeker. Nou, daar kun je het echt perfect mee vergelijken. En om daar nog even een kanttekening bij te maken. De hiphop is niet uitgevonden in Amerika, maar de hiphop is uitgevonden in Jamaica. Om wel te zijn in Kingston. En dat heette het toasten. Daar is het mee begonnen. Als je naar Jean-Paul luistert, om even weer een herkenbaar voorbeeld te noemen. Dat is in principe rappen. Alleen een hele andere vorm van rappen dan de hip-hop rap. Dus mensen, Kingston is begonnen. Believe me, this is just sound out of national large up ball, the glamour willy article wise. Yo, big sound out of the Netherlands, come from murder so like a idiot sound. Murder them. I often started to know. The mighty just sound out of national.
international. Mr. Williams. Wat hij hem hier maar doen? Kun je nog de details herinneren van deze opname? Nou, eigenlijk is dat eerlijk gezegd in deze situatie heel makkelijk gegaan. Deze twee artiesten die zijn zo creatief dat je ze enkele, nou, meestal een stuk of 15 steekwoorden geef je ze toe. En uit die 15 steekwoorden komt gewoon deze track. En ja, daarin moet ik zeggen, de Jamaicaanse artiesten, die zijn zo ontzettend creatief. En als het op optredens gaat, expressiviteit. Ze zeggen ook wel eens, every Jamaican is a star. Als je daar op straat loopt, het is gewoon één groot theater. Prachtig, prachtig. Dus ook deze mensen, met een paar woorden geef je ze en... ja, ze zetten deze track in elkaar. Nou, dat vind ik toch wel knap. Als je kijkt naar hoe lang mensen er soms over doen om een track te maken. Nou, dan vind ik dat knap, ja. Waarom is het in Friesland hing je bleun? Of in het noorden? Want je organiseren nou wel feesten in Grains. Ja. En je bent wat Friesland beest. Snits, Balbergheim, Periferine, wel leuke dingen die. Ja. Wat in het noorden hing je bleun. Ja. Hast je ooit overwogen om naar of Londen of zelfs Jamaica te verhuizen? Ja, toen ik nog jong was, heb ik wel eens overwogen om langere perioden in Jamaica te verblijven. Maar toen kreeg ik ook nog een relatie en toen kreeg ik kinderen daarna. Dus ja, dan bleef dat erbij. Maar ik ben altijd gewoon in Friesland gebleven. Ik bedoel, ik ben wel met reggae bezig, maar ik ben vanuit mijn hart, ook vanuit mijn achtergrond ben ik gewoon een Friese plattelander, hoor. Niets meer en niet minder. En ik zou doodongelukkig wonen als ik in het westen zou gaan wonen. Ik bedoel, als ik hier een afspraak maak en... Trouwens, dan moet ik zeggen dat dat ook minder wordt. Maar als je een afspraak maakt, dan maak je hier een afspraak. En dan moet je niet met grappen komen, gewoon je afspraak nakomen. En in het westen is het zo, mensen maken daar heel snel vrienden, maar nemen net zo snel weer afscheid van elkaar. Omdat mensen niet betrouwbaar zijn. En je bent daar, maar een mier ben je gewoon in Amsterdam. En nee, Friesland, Friesland is Friesland. Ja, dus die rust en die roemte de cultuur ook. Het zijn klopt. Altijd wat een beladen wordt natuurlijk, maar dat spreekt je nog steeds sabot hoor. Maar dan kan je me voorstellen, je bent jammer, doe ik persoonlijk, je bent heel viergang in die muziekcultuur. Hè? Dat is net leuk om zaterdag even draaien ouder. En we doen nog eens een leuk feestje, want dan ben je echt wel heel diep in die cultuur dood. Ja, zeker. Ja. En ik kan me voorstellen dat je soms zeker internationale ambities dan krijgt. En voor de deelheim dat ik die in. Ja, ik bedoel, ik wil niet arrogant doen, maar ik weet eigenlijk niet wat ik niet gedaan heb. We hebben op een gegeven moment de sound system cultuur hebben we zo op de kaart weten te brengen dat we met de Stone Love, dat was in 1998 geloof ik, 98 of 99, hadden we uitverkocht Paradiso. En kregen we ook nog eens een keertje 2,5 pagina's in de Oor. Nou, de Oor, ik weet niet of dat nog steeds de toonaangevende muziekmagazine van Nederland is. Al die bladen gaan redelijk inleveren, maar Oor bestaat nog. Het is een maandblad intussen. Het had nog steeds wel gewicht, maar het is net meer alles bepalend. Nee, dat kunnen Oor ik net zo vol aan. De media is gewoon verhoord. Het is breder, meer, internet. Nou, neem het alweer maar op natuurlijk. Ja, nou kijk. Maar goed, 2 pagina's destijds, dat was wel een big deal. Ja. Dat was, ik heb hem nog thuis liggen. Als ik volgende keer weer kom, dan neem ik hem even mee. Dat is altijd wel even leuk. Dat zijn dingen, daar ben ik gewoon trots op. Want, moet je luisteren, in Nederland was het zelfs in die tijd was het zo dat reggae, slager, werd cijfermatig nog beter verkocht als reggae. Om je even een indicatie te geven. Snap je? Dus er was heel veel werk aan de winkel. Maar daardoor had ik wel weer de mogelijkheid dat ik mij als DJ, zonder dat ik het eigenlijk door had, gigantisch onderscheiden van de rest van de DJ's. Want reggae is zo breed, er zijn honderdduizenden, misschien wel miljoenen reggae-nummers zijn er gemaakt. Er is zo ontzettend veel goede reggae gemaakt. En elke keer zie je weer of we nou gingen optreden in de Gloppen, of we gingen ergens in een lounge situatie, of op een strand waar mensen nog nooit met reggae te maken hadden gehad. Of waar dan ook, zag je altijd dat de reggae toch direct omarmd werd. En je zag
door de manier waarop je het presenteerde. Want het was niet alleen wat plaatjes draaien. Nee, als je een plaat draaide zoals met Bob Marley in War. En dan zei je dus in het Engels of Jamaicaans. Zei je van tevoren wat over de plaat. Zodat als je de plaat speelde, dat die plaat dan ook aankwam. Toen in onze hoogtijden, dan, als we dan bijvoorbeeld, ik noem maar wat, Crazy Ballads van Bob Marley draaiden. Van We Are Go Chase Those Crazy Ballads Out of the Town. Nou, dan zat je bijvoorbeeld in Italië. Daar was de wiet illegaal en al die toestanden meer. En wij wilden graag een jointje roken. Dus wat zei je dan tegen het publiek in het Jamaicaans? Het is nog steeds, we hebben begrepen, nu spelen we hier voor de zoveelste keer. En we begrijpen nog steeds dat de politici nog steeds niet die wiet willen legaliseren. Dus dit is een message to all the politicians in Italy. En dan speelde je We Are Go Chase Those Crazy Ballheads Out of the Town. Nou, dan ging het publiek, wow, en dan was Pull Up. Nou, dan werd die tune weer opnieuw opgezet. Een soortje sound effecten eroverheen. En zo werd die hype dan gecreëerd in een dansgelegenheid. Ja. En we hebben ontzettend veel opgetreden in squads. En dat mis ik echt tegenwoordig. Dat rauwe. Dat zo van, het kan niet beschadigd raken. Dat is, vroeger hoe heette dat ook alweer? Achter de harmonie. Ik ben de naam even kwijt. Dat was echt zo'n alternatieve... maakt ook niet uit, maar in ieder geval de squats, de kraakpanden en al dat soort dingen meer, waar 400, 500 mensen gewoon helemaal uit hun dak gaan. Dat in Zwitserland, Italië, Engeland. Ja, voornamelijk Europa, toch? Ja, voornamelijk Europa. Ja, voornamelijk Europa. Ja, ja, klopt. Duitsland ook heel veel. We hebben echt alles meegemaakt. En qua artiesten, we hebben nog op de Groene Ster zelfs nog met de Run DMC en Frozenland. Ja, Frozenland en op het Drum Rhythm Festival samen met Snoop Dogg, Ice-T en Moby en al die grootheden. Ja. Hoe is dat nou? Ja, ik ben eigenlijk sinds ik bedoel tot de pandemie. Ja. Is dat eigenlijk onverhoren bleun of is dat... Nee. Eigenlijk streed ik niet zoveel meer op, hoor. Nee, daarom. Dus ik heb het gevoel dat die drokke periode wat jij er weer... Ja, dat klopt. Dan heel Europa trouwens binnen. Dat klopt. Maar dat is eigenlijk tot... Maar wat lijkt op dat doen? Is de reggae, dit soort feesten eromheen, wordt dat wat minder? Of is het gewoon omdat je wat minder dorst? Nee. Je krijgt natuurlijk een jonge generatie die sterk opkomt. Ten tweede, het unieke was er op een gegeven moment vanaf door de digitalisering. Dus iedereen die kon alles gaan downloaden en al dat soort zaken meer. Dus het unieke van jazz sound zoals het was. Die charme was je natuurlijk wel kwijt. Omdat er dus heel veel mensen draaiden die op een gegeven moment dan... Al is het digitaal, dan kun je dan wel weer zeggen... Ja, maar ik draai het op plaat. Nee, die muziek werd door iedereen werd het gedraaid. En... dan ben je niet zo uniek meer, gewoon heel simpel. Dus daardoor trad ik gewoon minder op. En dat is eigenlijk een heel natuurlijk verloop geweest. Want daardoor ben ik een beetje overgestapt meer naar het zelf organiseren. In samenwerking met een goede maat van mij, Ronald van Dijk, met Reggae Groningen. Dat we zelf evenementen organiseren. Ja, wat zit er in Grenzen wat een redelijke scene die dit leuk vindt? Ja, zeker. Stad is grutter, ik bedoel, ik ken ongeveer 3 keer zo goed als Ljouwert. Dus meer horen we, daar zit wat meer publiek als hier? Veel meer, ja. Afgelopen week is Steel Pulse, dat is een Engelse reggae band. Heel erg bekend in de jaren 70, 80. Die heeft nog opgetreden in de Oosterpoort, maar liefst 700 man. Dus dat zijn toch wel echt cijfers die ertoe doen. Wij hebben in 2020 met Reggae Groningen, met onze organisatie... hebben we een naam gemaakt met het uitnodigen van U-Roy. De absolute uitvinder van de rap music. En toen hadden we ook 700 man. Dus Groningen is... de scene in Friesland is op dit stuit te lieds voor dat soort feesten? Ja, het blijkt... het moet heel commercieel zijn. Willen de mensen op afkomen. Dat moet ik toch wel zeggen. Ja. Rock runt te zien en... rock runt te zien in Friesland, toch echt wel. En ik ben zelf ook gigantische rockliefhebber, hoor. Want we hebben nu heel veel over reggae, maar of ik nou naar Motorhead of Iron Maiden of Sammy Hagar, ik vind het allemaal geweldig. Ja. Dus, mooi wel. Ja, wat hoe zorgt de toekomst nou voor diezelf als DJ met het Jazz Sound International en de organiseren van feesten? Nou, ze nog in Grains dus. Ja. Dit is voorlopig even.
Ja, het is af en toe optreden en niet zo vaak meer. En regelmatig evenementen organiseren. Hè. We gaan straks weer we doen nu in de A-kerk in Groningen. We hebben op 1 juli, vrijdag 1 juli, dan hebben we het Kitty Kotti Festival, waarin de slavernij herdacht wordt en de vrijheid gevierd wordt. Dat is niet alleen muziek, dus er komt een hele foodcourt komt erbij met de Hindoestaanse keuken, de Creoolse keuken, de Javaans-Indische keuken, de Antilliaanse keuken en muziek in de vorm van Caseco, de band Sometimes. De LDE band gaat optreden, dat is een coverband die muziek van Lucky Dubby ten gehore brengt. Verder nog DJ Steven, een Afrikaanse DJ. Abuma, een band uit de Congo. En wie nog meer uit mijn hoofd? Even nadenken, moet ik even... Komt nog een hele proto dus. Ja, er komt nog al het een en ander, ja, inderdaad. En dat is van 12 uur 's middags tot 1 uur 's nachts. En tot 8 uur 's avonds is het voornamelijk de foodcourt en een band en een danspresentatie. Ja. En vanaf 8 uur dan is de intree €10 in de voorverkoop, €12,50 aan de kassa. En kunnen de mensen genieten van het avondprogramma. Nog één keer de datum? 1 juli, vrijdag 1 juli 2022. En waar? In de A-kerk in Groningen. Goed zo. Goed. Tot zover het reclameverhaal dat mij, want het is fantastisch dat je er van alles omheen organiseren. Wat betreft produceren, zelfs optreden dus. Nou, zo nou en dan begrijp ik een beetje hoe die worden. En als het leuk is, dan kom ik wel. Ja, zo een beetje die houding daarin of niet? Ja, en met het bolwerk, dat gaat al jaren zo. In snits? Ja, doe ik vaak, of doe ik altijd het voorprogramma in de vorm van reggae draaien voordat de artiesten optreden. En we gaan straks om de tafel met Simplon in Groningen, om daar ook een samenwerking mee te gaan creëren in verband met de concerten. Omdat wij steeds een dagvullend programma bieden. Daar zit ontzettend veel werk in. En we willen ook wel eens gewoon een concert organiseren. Dat mensen komen na een concert, gaan 1,5 uur en dat het dan ook klaar is. Dat is ook wel eens een keer lekker om te doen. En er zijn altijd wel de nodige artiesten zijn op tour. En dat willen we ook wel eens een keer gaan doen. Dus vandaar. En nog plan om in het vliegtuig te stappen richting Jamaica een keer te gaan? Is Jamaica nog het Jamaica van toen de wierst, denkst of net? Of je dat intussen echt heel bot verhoren? Het is heel erg veranderd. Ja, regelmatig wordt de noodtoestand in Montego Bay, dat was vroeger altijd... in de 60 jaren was dat een van de luxe badplaatsen van de wereld. Toen ik in de jaren 90 er kwam, toen was het al minder. En nu wordt er regelmatig de noodtoestand uit. Er zijn zo ontzettend veel rivaliserende gangs zijn er. En als ik erheen zou gaan, dan zou ik er samen heen gaan met mijn vrouw. En dat zie ik niet zitten. Ik ga daar niet in een resort zitten en opgesloten zitten. Dan wil ik er ook uit. Ik ben even kijken, op huwelijksreis geweest met mijn ex-vrouw. Ben ik toen op huwelijksreis geweest in Kingston. Nou, toen zijn we dus naar een dance gegaan waar dus 3 verschillende rivaliserende sound systems aan de slag waren. En toen op een gegeven moment was er een schietpartij aan de kassa, want de kassier werd overvallen en werd er geschoten en zat ik achter de boksen te schuilen met mijn vrouw. Dus nee, sindsdien heb ik ook gezegd van mooi verhaal op je te vertellen, maar daar moet je net te vaak bij wijzen. Nee, klopt. Maar goed, de reggae en Glamour Willie zal... Nou, volgens mij de rest van je leven moet melk of verboen wijzen. Ja, zeker. En reggae sowieso. En ik vind het ook geweldig om nieuwe aanstormend talenten kans te geven om op een podium te schitteren. Omdat ik zelf weet hoe moeilijk het is om van de grond af te komen. En ik zie ook elke keer als we weer artiesten uitnodigen die normaal gesproken niet in Groningen uitgenodigd worden. En toch een hele goede show op het podium neerzetten. Dat is ook vanuit dankbaarheid opereren. Dus dat werkt dus en daar ben ik blij om. Dat geeft me een heel goed gevoel. Dat gaat me niet eens om geld. Het gaat mij puur om mensen een artistieke vrijheid te geven. Dat ze kunnen doen op het podium wat ze doen. En dat ze de kans krijgen om het te doen. Want dat is heel belangrijk. Want ja, als je kijkt naar de hele uitgever artist en research management, platenmaatschappijen, ja, hoe dat allemaal tot stand komt. Het is niet meer zo dat je als talent
als talent gecontracteerd wordt, je moet een concept zijn. Ze moeten er een concept omheen kunnen vormen. Want het is gewoon pure conceptverkoop wat de platenmaatschappijen mee bezig zijn. En ja, dan krijg je situaties zoals de Nederlandse rap, die gewoon een beetje overgewaardeerd wordt. Dat als je een jongen als Snelle, als je die wil boeken, en je gewoon €18.000 bij kwijt bent voor 30 minuten. En dan mag je blij zijn als je tent aan het einde van de zaak nog heel is. Want ja, dus ja. Dus reggae blijft altijd werk aan de winkel voor mij. Altijd. Totdat ik neerval. Dat jaren wij graag. We draaien nog één plaat aan het eind van deze aflevering van Noorderwind. Japan. Ah, ja. Waarom deze? Waarom deze? Japan is natuurlijk een avant-garde band. Hè? Een new wave band. Waarin de gitaren, drumstellen en dergelijke centraal staan. In deze plaat is het puur minimalistisch. De hoes van Gentlemen Take Polaroids. Die hoes is ook gebaseerd op de film uit 1974 van Night Porter. En het minimalistische van de piano, het klassieke gedeelte, is gebaseerd op Erik Satie. Dat is een Franse componist en daar heeft hij deze plaat op gebaseerd. Nou, en als ik kijk naar de opbouw van deze plaat en later het uitbundige klassieke, dat is ja, als een warme deken om me heen. En ook dit is weer een plaat, als iemand deze plaat hoort, dan kan hij zelf invullen wat voor gevoelens die bij heeft. Er hoeft helemaal niet een sticker op, dat kun je zelf bepalen. Dank u wel. Could I ever explain this feeling of love? It just lingers on. The feeling